Weer Simon Reiter, een 18e-eeuws verhaal dat in een 19e-eeuws kreun waard, troch Theodor Storm, is het verhaal van de diegraaf Hauke Haaien, die een Nijepolder en betere dieken bouwen wil. Het was zo koud als roert. Mijn verkleumde hand kon maar kwalijk de laai beet houden, wils de zeevogels weer in een storm over het land waaien lieten. De avond begon te vallen. Die mens waar ik teugen kon. Naja, also das Thema Landgewinn und Landverlust, das ist ja das zentrale Thema friesischer Geschichte, so würde ich sagen. Und das hat für uns natürlich heute auch noch eine große Bedeutung. Und das kann ja in den nächsten Jahrzehnten auch noch eine viel größere Bedeutung bekommen, wenn wir uns den Klimawandel ansehen. Ja, wie wird es denn sein mit den Marschlandschaften? Doet bij het winter de storms de zeediek weer beukten, stond hij met potlood en papier op het dik om aantekens te maken. Het plan was zorgvuldig uitwerkt met alle sluizen en havens erbij. Dat vind ik wel het knappe van het verhaal van de stormruiter, is dat het verbonden is met het plak waar het ontstaan is. En daar ben ik van die verhalen die daar los van staan, of die het vooral gaan om een soort van psychologie of zo. Maar hij heeft toch eigenlijk beschreven hoe de mens probeert om zijn eigen leven in te polderen. Dat is eigenlijk wat die man dacht. Het is net alleen dwaan om het slaan in te polderen, maar hij is zijn eigen leven in polderen. Hierachter is alles rucht en hier kronkelt het. En ja, wat is het leven? Is dat rucht of is dat een kronkel? Dat is eigenlijk zo'n beetje wat de stormruiter ook gaat.